Willem Mulder, 30 jaar Havenzangers, maar ook een solo-single. Ja, klopt. Het origineel is van Nick Presnick. Die heeft het geschreven, 10 jaar geleden al. En Anja Stern, DJ Ötzi heeft het opgenomen. En in Oostenrijk en in Duitsland knalt dat nummer. Ik hoorde begin februari dat liedje bij een vriend van mij in het café in Battum. En hij liet me dat liedje horen. Hij zegt, moet je zo horen, een mooi liedje. En ik hoorde het liedje. Ik denk, hé, dat is inderdaad een mooi liedje. En ik heb er een tekst bij gemaakt, een gouden ster. Die straalt alleen voor jou. Zegt hoeveel ik van je hou. Kijk, muziek is een stuk van mijn leven. En ik was 4 jaar, stond ik op het podium. Ik had zo'n accordeon, stond te trekken aan dat ding. Ik kon hem amper tillen. Ik wist ook niet wat ik deed, maar wat ik hoorde kon ik dan spelen. Nou, daarna 15 jaar kom je de Havenzangers tegen, Henk Pleket. Nou, Toetsenman was ziek. Je gaat spelen, gaat met die Havenzangers verder. En dat doe ik nog steeds met heel veel plezier. En dat blijf ik ook doen. Alleen dan op een gegeven moment denk je, ja, muziek is toch een stuk van mijn leven. En Willem Mulder wil nog graag 20 jaar minimaal verder. En dat komt omdat ik het zo mooi vind. Ik vind het zo fijn om op te treden. Ik heb wel wat meer dingen opgenomen, maar ja. En een album zit er aan te komen? Ja, natuurlijk. Op een gegeven moment begint allemaal met hetzelfde. Je begint en hebt een liedje, je schrijft nog wat liedjes en neemt het op. En dan denk je, hé, klinkt ook leuk. Dus, maar goed, zoals geen ander, het publiek bepaalt nog steeds wat ze ervan vinden. En als het publiek het mooi vindt, dan ga